Mijn maand quiz wordt mede mogelijk gemaakt door The Beatles. De hele maand mei is quizmaand op N1. Vraag 30. De Grote Markt. In 1924 heet het officieel de Grote Markt. Daarvoor heette het Grote Markt of Kruismarkt. De Grote Markt staat bekend om zijn vele monumentale palmen en natuurlijk het standbeeld van Marieke van Nimwegen. Ook het oudste café van Nijmegen vind je hier aan de Grote Markt, namelijk in de Blauwe Hand. De vraag is echter, welke horecagelegenheid heeft geen adres aan de Grote Markt? Is het antwoord A, Wijncafé Pinot? Antwoord B, Café Brink? Antwoord C, Café de Derde Kamer? Of is het antwoord D, Bairro Alto? Dus is het antwoord A, B, C of D? Stuur je antwoord op naar oplossing@n1.nl. Morgen weer een nieuwe opgave in de ultieme Nijmegen Kennisquiz. Mijn maand quizmaand werd je aangeboden door The Beatles en Tone Reizen.